Het kan niet worden verplicht, maar Zeeuwse kerken laten minder bezoekers toe. Het is vrijdag 23 oktober. Dit is Zeeland Nu. Maatschappelijke plicht dwingt kerken bezoek in te perken. Ziekenhuizen stellen operaties uit. En geen feest, dan maar een tour met de camper. Goedenavond. Volgens de grondwet kan het ze niet worden verplicht. Maar toch houden de meeste Zeeuwse kerken zich aan het maximum van 30 bezoekers per dienst. Landelijk is er namelijk ophef ontstaan over kerken die meer dan 30 bezoekers ontvangen. Maar de meeste Zeeuwse kerken doen dat dus niet. Ook al doet een grote lege kerkzaal best pijn. Voor je gevoel zit je dan alleen in de kerk. Dat voelt heel leeg, dat voelt heel koud. Juist het samenkomen van de gemeente, oude mensen, jonge mensen, gezinnen, ouderen, alles bij elkaar. Dat maakt het zondags in de kerk zijn zo bijzonder, zo waardevol. Samen te luisteren naar datgene wat God ons heeft te bieden. Dat is zo waardevol en dat mis je helemaal als de kerk leeg is. Dan merk je dat als je niet fysiek bij elkaar kan komen, dat je elkaar mist. Want heel veel, het gaat niet alleen over hier een preek horen, maar het gaat ook over elkaar bemoedigen, aanmoedigen, elkaar nabij zijn. En juist dat stukje, dat staat wel heel erg onder druk. En dat is echt zoeken naar hoe geven we dat nu op een goede manier vorm. Ondanks dat het met grote groepen samenkomen erg door de kerken wordt gemist, snappen ze wel dat de samenleving hen kritisch benadert. Want met grote groepen samenkomen, dat mocht toch niet? Ik denk dat we hier op een hele veilige manier bij elkaar gekomen zijn. Maar ja, tegelijkertijd snap ik wel dat in de beeldvorming, dat 600 mensen in een kerk, ja, dat iets doet. Daar staat het andere tegenover. We hebben grote kerkgebouwen. Laat ons die alstublieft ook mogen gebruiken met inachtneming van alle beperkingen die er zijn. Want u zult begrijpen, als wij hier met 1500 mensen gewend zijn om bij elkaar te komen. En we zitten nu met 30 mensen, met 100 mensen zoals we het hebben meegemaakt. Dan is dat ook een enorme pijn die daarin doorklinkt. Tegelijkertijd moeten we ook eerlijk zijn en vertrouwen hebben dat onze overheid dat op een goede manier aan wil pakken. En daar kunnen we heel aan discussiëren en daar heb ik ook zo wel mijn mening over. Maar ik denk dat dat niet helpend is nu. Het gaat erom hoe kunnen we als kerk juist in deze tijd ook present zijn. En zorgen dat die grote missie, namelijk Jezus volgen en hem laten zien, ook in ons dagelijks leven, dat dat doorgaat. Laten we respect hebben voor elkaar. En laten we ook eens over die drempel heen kijken wat er binnen en buiten de kerk gebeurt. En vanuit die houding denk ik dat we elkaar in dit land toch zouden moeten kunnen vinden. De kerken houden zich dus aan de maatregelen en kijken hoopvol naar de toekomst. Belgische ziekenhuizen stellen alle niet dringende operaties uit. Dit doen ze vanwege het stijgend aantal coronapatiënten in de ziekenhuizen. Bij het AZ Zeno in Knokke zou de maatregel een kleine 10 Nederlandse patiënten per dag treffen. Het UZ Gent kan nog niet zeggen voor hoeveel patiënten deze maatregel gevolgen heeft. Zij zijn namelijk nog aan het inventariseren welke operaties worden uitgesteld. De maatregel geldt voor 4 weken, maar kan nog verder worden verlengd. Alle betrokkenen worden door de ziekenhuizen op de hoogte gebracht. Word je niet gebeld, dan gaat de afspraak gewoon door, benadrukt het UZ in Gent. Dagbehandelingen, zoals chemokuren en nierdialyses, worden niet geraakt door de maatregel. Mensen die 's nachts last hebben van felle lampen, straatverlichting of knipperende reclameverlichting kunnen deze lichthinder vanaf nu doorgeven bij het meldpunt Mag het licht uit. Het is een initiatief van de Zeeuwse Milieufederatie en maakt onderdeel uit van de Nacht van de Nacht. Die is morgen en is erop gericht om dan zo min mogelijk verlichting te gebruiken. Het verminderen van licht is niet alleen goed voor de portemonnee, maar ook voor het milieu, zegt het ZMF. Het gemeentehuis van Noord-Beveland wordt verbouwd en wordt meteen ook een stuk duurzamer. De karakteristieke buitenkant blijft hetzelfde, maar aan de binnenkant wordt hij wel geïsoleerd. Want er is al tijdenlang, als het heel erg hard waait, wat het hier wel eens doet, dan krijg je tocht in het gemeentehuis. En dat gaan we dus nu voorkomen. Ook worden ontvangstkamers vergroot en wordt het dak van de raadzaal voorzien van beplanting. De gemeente is al jaren bezig met duurzaamheid en wil hiermee ook een voorbeeld zijn voor de inwoners. Wij propageren natuurlijk duurzaamheid, maar dan moeten we zelf het goede voorbeeld geven. En dan kunnen ze ook gewoon bij wijze van spreken hier binnenkomen en zeggen, oh, doen jullie dat zo? Nou, prima. De verbouwing kost rond de €300.000. Het is nog niet bekend wanneer de werkzaamheden starten. Jingle bell, jingle bell,
Jingle Bell Rock. Oktober is nog niet eens voorbij, maar fotografe Marielle Benschop uit Axel zit al goed in de kerstsferen. Het is toch een beetje een gekke tijd en mensen zoeken toch veel gezelligheid op, omdat veel mensen ook binnen zitten. En ja, dan ga je al gauw aan de kerst beginnen ook. Dus dat is toch wel heel fijn. Ze gebruikt de versiering als decor voor kerstfotoshoots. Hoewel ze ook nog voor een herfstthema had kunnen kiezen, sprak kerst haar nu al meer aan. De sfeer, het is donker buiten, het is gewoon binnen lekker warm. Je hebt de haard kaarsjes, het is gewoon heel gezellig. Kerstboom erbij, ja, gewoon een hele fijne sfeer, heel gezellig. Nog even geduld, want over 63 dagen kan Marielle pas echt los. Al zal ze dit jaar iets anders vieren dan normaal. Ik denk vrij klein. En gewoon gezellig met elkaar, met het eigen gezin. We gaan er gewoon een mooie tijd van maken. Hallo. Wat een verrassing. Een trouwfeest zat er niet in en dus rijden Brian en Christiane dit weekend met een camper langs hun familie en vrienden. Een eerste stop zijn opa en oma Dingemansen in Middelburg. Geweldig natuurlijk, dat maak je nooit mee. Het is onder die luifel ook nog weer geweldig leuk. Ja. Nu, hè? Ja. Nee, om te kaperen met bruiloft. Leuk hoor. De trouwdag ziet er dus iets anders uit dan gepland, maar het jonge bruidspaar kan wel omgaan met wat tegenslag. We zijn gisteravond aangekomen en toen kwamen we eerst nog vast te staan in de blubber. Dus, gaat van alles fout, maar het komt allemaal ook weer net op tijd goed. Je moet wel leren omdenken, ja. Ja, dat is wel iets wat we hebben geleerd met deze bruiloft. Het is niet makkelijk voor de Zeeuwse amateursporters. Nog zeker 3 weken zijn er geen wedstrijden toegestaan. Zo stond er voor deze week de Zeeuwse kraker Goes Hoek op het programma. Voor Goes middenvelder Hiep Nguyen komt die klap iets minder hard aan, want hij is al maanden uitgeschakeld door een zware blessure en kan waarschijnlijk pas volgend seizoen weer gaan spelen. Begin juli scheurde Hiep Nguyen zijn voorste kruisband tijdens een training. Ook had hij schade aan zijn meniscus en bij elkaar moet hij daarvoor 9 maanden herstellen. En dat kwam hard binnen. Het moment deed echt heel veel zeer. Toen dacht ik echt wel inderdaad van ja, het is nu wel klaar. Ja. Ik vond de eerste 6 weken met krukken lopen natuurlijk, dat vond ik echt heel zwaar. En het was natuurlijk toen ook tropisch weer in Nederland. Dus het was echt elke dag was het 30 graden. Dus het was best wel lastig die periode. Nu is Nguyen volop aan het revalideren en dat gaat voorspoedig. Toch is hij af en toe nog een beetje ongeduldig. Hij wil eigenlijk iets te snel. Hij denkt dat hij eigenlijk al op het voetbalveld kan staan. Vandaag voor het eerst een balletje eventjes een beetje hoog gehouden en dat soort dingen. Maar dat is nog geen paas over 30 meter. Of een vrije trap die hij erin jast. Dus nee, hij heeft nog wel even een weg te gaan. Voor de 21-jarige middenvelder is dit ook de eerste zware blessure in zijn carrière. Ik heb nog 1 operatie gehad onder mijn ondervoet. Maar in principe is dit wel mijn ergste blessure die ik heb gehad. Ja, en heb je wel eens verhalen van ploeggenoten gehoord die ook zo zwaar eruit lagen, neem ik aan? Ja, ik heb Daniel Wissel bijvoorbeeld. En daar heb ik ook advies aan gevraagd. Ja, wat heeft hij gezegd? Hij heeft gezegd van niet te snel ook en niet te snel willen. En hard blijven trainen en alles komt goed. Nguyen heeft daar alle vertrouwen in. Daarom kijkt hij al voorzichtig naar het moment dat hij weer op het veld kan staan. Ze zeggen in maart waarschijnlijk. Maar ik wil graag nog een wedstrijd dit seizoen spelen. Maar de trainer die zegt ook tegen mij van je kan maar beter niet aan dit seizoen meer denken, maar aan het volgende seizoen. Maar we zullen het zien. Het was Inge Jansen een doorn in het oog toen ze een paar jaar geleden in Zeeland kwam wonen. Het gebrek aan vegetarische gerechten op de restaurantmenu's. Ze besloot daarom Zeeuwse restaurants die er wel werk van maken te verzamelen en te delen met haar volgers op Instagram. Zodat ook zij, wanneer de horeca weer open gaat, lekker uit eten kunnen. Inge Jansen woont nu 3 jaar in Zeeland en voor een vegetariër uit de Randstad was uit eten gaan in Zeeland geen feestje. Als er iets was, dan was het vaak een veganburger wat op het menu stond als je geluk had. Of een gevulde paprika met rijst of een geitenkaassalade. En dan 1 van die 3 opties en dan hield het wel op. Dus dat is wel een omslag met Nijmegen en Utrecht. Ze besloot er iets aan te doen op Instagram. #VegaZeeland.
Hoe langer ik in Zeeland woonde, hoe meer ik erachter kwam dat die zaakjes er zeker wel zijn met lekkere vega-opties. Alleen ze zijn niet zo goed zichtbaar. Dus dat probeer ik met Vega Zeeland dan in kaart te brengen. Ik verzamel alle vegetarische restaurantjes, of ook gewoon restaurantjes, maar die gewoon wel meerdere goede vega-opties hebben. Op Walcheren vond ze tot nu toe de meeste vega-hotspots en in Zeeuws-Vlaanderen de minste. Ik heb in Zeeuws-Vlaanderen nog maar 2 spotjes gevonden. Maar ik vind het lastig, want misschien zit er nog wel heel veel en weet ik het nog niet. Dus alle tips zijn welkom. Ja, ik word regelmatig getagd door mensen als ze een plekje hebben gevonden wat nog niet bij mij bekend is. Maar ook restaurantjes, daar word ik ook door gevonden. Dat er steeds meer vegetariërs komen is logisch voor Inge. Een kwestie van nadenken over de toekomst. Ik denk dat die bewustwording steeds belangrijker wordt en ook bij steeds meer mensen doordringt. En ook dat de vraag er steeds meer komt vanuit de jongere generaties. Dus dan moet je op een gegeven moment ook wel als restaurant. Het is ook gewoon niet meer verantwoord tegenwoordig om alleen maar vlees te eten. Zoveel als we nu doen in ieder geval. Dat is ook de filosofie van Eva en Benny van der Parel. Zij runnen sinds een half jaar het duurzame hotel Wood in Middelburg. Met bijbehorend restaurant The Green Room. Waar je, als je dat per se wilt, een stukje vlees of vis als bijgerecht kunt krijgen. Ik noem het zelf meer groenterestaurant dan vegetarisch. Want de basis koken we altijd met groenten. Zowel de voorgerechtjes, hoofdgerechten en de vis of vlees kan als side dish bij worden besteld. De reacties op het concept zijn lovend. Heel leuk, vernieuwend, soms ook een beetje verbaasd van dit kennen we niet. Maar ja, vooral wel, de mensen zijn nieuwsgierig. We hebben over laatst 2 heren ontvangen die zeiden van, nou ja, wij eten eigenlijk nooit vegetarisch, maar we willen het wel eens proberen. En die waren zo enthousiast dat ze de volgende dag de stad in zijn gegaan om vegetarische kookboeken in te slaan. Dus ja, dat vond ik zelf wel een heel leuk voorbeeld. Laatst ook een keer een man die hier zakelijk zat en die bij mij toevallig was ingecheckt. En die zei, nou ja, ik wil wel blijven eten vanavond. Had geen idee eigenlijk wat we hier doen. Dus die zat 's avonds hier in het restaurant en hij komt naar me toe. Hij zegt, ja mevrouw, ik ben echt een vleeseter en ik zie dat jullie eigenlijk vooral groentegerechten serveren. Dus ik zeg, nou ja, laten we verrassen, probeer het een keer en we zijn wel benieuwd wat u ervan vindt. En ja, hij kwam echt 's avonds naar ons toe van, ik ben blij dat ik het gedaan heb. Hoe je het ook draait of keert, de vegetarische keuken wint terrein, ook in Zeeland. Ja, ik zelf als kok vond het de laatste jaren al wel, maar dan kijk ik meer landelijk dan echt Zeeuws. Dat wel veel chefkoks al meer met groenten bezig zijn. En Zeeland volgt, zeer zeker. Het begon met slecht zicht vanmorgen met hier en daar zelfs dichte mist. Maar de combinatie wind en zon maakte daar uiteindelijk een einde aan. Met hier en daar een wolk werd het toch nog een redelijke dag. En de komende 24 uur is het net pingpongen. Met vanavond regen, morgenochtend dan weer zon. En in de middag wolken, regen en een aantrekkende wind. Kortom, prima weer om op de bank te blijven zitten en dicht tegen elkaar aan te kruipen. In hoeverre dat natuurlijk nog is toegestaan. En te kijken naar terugkieken. Daarin gaan we naar de boulevard in Vlissingen. En die is er in de jaren niet echt op vooruit gegaan in uitstraling, zegt deze man. Het is ongelooflijk. Dit is toch niet om aan te zien als je het hebt gewerkt en de vlaggen hingen uit, het terras stond uit, er hing mooie vitrage, gordijnen en nu is het één grote ruïne. Het is werkelijk niet te geloven wat ik hier zie. Ja, en dan gaat het natuurlijk over de leegte die Hotel Britannia daar heeft achtergelaten. Dat dus straks. Voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.